In deze video gaan we praten over emotionele aanpassing na de bevalling. Vandaag zal Musean ons meer vertellen over dit onderwerp. Musean, wat zijn de meest voorkomende gevoelens die moeders ervaren tijdens de postpartum periode, zoals onbekwaamheid en overweldiging? De meest voorkomende gevoelens zijn gevoel van onbekwaamheid, schaamte, angst, zorgen, gebrek en zelfvertrouwen en niet weten hoe je een goede moeder kunt zijn. Ja. Kunt u ons meer vertellen over deze veel voorkomende gevoelens? Natuurlijk, het moederschap zit vol gevoelens van overweldigende en vermoeidheid. Het is een groot misverstand van het beeld van de altijd blije borstvoedende mama of de perfecte opvoeding. Dit is normaal. Echter, sociaal perspectief en benadering voeden het gevoel van onbekwaamheid van moeders in de postpartumperiode. De meeste moeders voelen zich ook beschaamd. Met de geboorte van hun kinderen ervaren veel vrouwen wat Shirley Beck de dood van zichzelf noemde, een fase van postpartumdepressie, het onderzoeken van de roltransities die de moederschap met zich meebrengt. Kan vrouwen helpen hun nieuwe taken te accepteren als onderdeel van hun nieuwe, normale zelf en om te gaan met deze veranderingen. Kunt u ons ook meer vertellen over angst? Natuurlijk wil ik daar meer uitleg over geven. De meeste moeders maken zich zorgen over of hun baby's voldoende melk krijgen, goed rusten en regelmatig stoelgang hebben. Vrouwen die stijgende angstervaring die niet afneemt, kunnen zich niet onder controle voelen en onbeheersbaar zorgen ervaren. Bezorgdheid over de veiligheid van de baby kan leiden tot verontrustende gedachten voor het vermogen van de ouders om het kind te beschermen. Het lichaam ervaart angst. Soms uitzicht dat als hoofdpijn, pijn op de borst, een versnelde hartslag, verlies van eetlust of slaapproblemen. Ondanks het feit dat het huis goed onderhouden georganiseerd is, kan het lijken alsof het perfect schoon, netjes en georganiseerd is. Er kan een eigenschap zijn die voorkomt dat men stopt of vertraagt. Veel moeders weten niet hoe ze een goede moeder kunnen zijn voor hun kind. Deze gevoelens kunnen het meest voorbij moeders die hun eerste kind hebben gekregen. Het gevoel dat we niet op ons volledige potentialiteit presenteren leidt tot schuldgevoel. Veel van onze beslissingen zijn gebaseerd op wat de ideale moeder zou doen. En we voelen ons slecht als we weer haar voorbeeld niet volgen. Houd altijd in gedachten dat moeder worden iets dat je leert. Moeders zullen fouten maken en zich op die manier gedragen die verschillen van de andere moeder. We hebben het net gehad over de veel voorkomende gevoelens. Zou je ze allemaal één voor één ook voor ons kunnen opnoemen? Ja, natuurlijk. Diepgaande verdriet. Postpartum depressie kan gepaard gaan met een overweldigend gevoel van verdriet. Dit gaat verder dan de normale stemmingswisselingen die sommige vrouwen ervaren na de bevalling. 2. Overweldigende angst. Vrouwen met postpartum depressie kunnen intense angstgevoelens ervaren. Dit kan zich uiten in zorgen over het welzijn van de baby, de capaciteiten als moeder of algemene zorgen over de toekomst. Gevoelens van hulpeloosheid en wanhoop, het gevoel van niet in staat zijn om de situatie te verbeteren of een gebrek aan hoop voor de toekomst zijn veel voorkomende aspecten van postpartum depressie. Onzekerheid en gebrek aan zelfvertrouwen. Vrouwen met postpartum depressie kunnen twijfelen aan hun capaciteiten als moeder. Ze kunnen zich onzeker voelen over de beslissingen die ze nemen met betrekking tot de baby en hebben moeite met het vinden van zelfvertrouwen in hun rol als ouder. Schaamte en gevoelens, schuldgevoelens. Veel moeders met postpartum depressie ervaren gevoelens van schaamte en schuld. Vaak gerelateerd aan het feit dat ze niet de perfecte moeder zijn die ze zich hadden voorgesteld. Dus, verlies van intense en plezierige activiteiten. Vrouwen met postpartum depressie kunnen merken dat ze geen interesse meer hebben in activiteiten die ze voorheen als plezierig beschouwden. Dit verlies van interesse kan bijdragen aan de algehele somberheid. Slaapproblemen. Niet alleen de onderbroken slaap als gevolg van de zorg voor een pasgeborene,
Maar ook problemen met instapen of doorslapen kunnen bijdragen aan de vermoeidheid van emotionele instabiliteit. Irritatie en woede. Sommige vrouwen ervaren een toename van irritatie en woedeuitbarstingen. Deze gevoelens kunnen gericht zijn op anderen, inclusief de partner of de baby, en kunnen relaties binnen het gezin beïnvloeden, helaas. Fysieke symptomen. Naast emotionele symptomen kunnen vrouwen met postpartum depressie ook last hebben van fysieke symptomen, zoals hoofdpijn, spijsverteringsproblemen en algemene lichamelijke klachten. Het is belangrijk om op te merken dat niet alle vrouwen dezelfde symptomen ervaren en de intensiteit kan variëren. Als een vrouw vermoedt dat ze postpartum depressie heeft, is het raadzaam professionele hulp te zoeken. Behandelingen variëren van therapie en consulting tot medicatie, afhankelijk van de ernst van de symptomen. De ondersteuning van vrienden, familie en partners speelt ook een essentiële rol in het herstelproces. Kunt u ons ook meer vertellen over gebrek aan zelfvertrouwen en hoe de moeders hiermee kunnen omgaan? Ja, natuurlijk. Er zijn verschillende momenten tijdens de normale of gezonde postpartum aanpassing waarop je je angstig kunt voelen. Een moeder of vader kan zich vooral belast voelen door de zorg voor een pasgeborene. Het hebben van een nieuwe baby kan geïsoleerd en doorspekt met onzekerheid zijn. Toch zijn veerkrachtig gedrag en vreugdevolle momenten essentieel voor een goede postpartum herstel. Geruststelling en sociale steun zullen veel moeders in deze groep zich beter laten voelen. Pasgeborenen moeten niet alleen door moeders en vaders worden. Kortom, de partner speelt een belangrijke rol in het ondersteunen van de moeder tijdens postpartum depressie. Door actieve betrokkenheid, begrip, aanmoediging van professionele hulp en het bieden van praktische ondersteuning. Samen bouwen aan een ondersteunende omgeving draagt bij aan het herstelproces en het welzijn van de moeder en het gezin als geheel.